Het spoorpark in Veenwouden is nou nog leeg, maar op Koningsdag maakt het lang omlet weer een groot feest worden. De Koningscommissie van het dorp is manje al drokdwane met de tarriedings. Ze binnen onder oren om attracties in Jesternijtjerk. 2 jaar hebben we niks dwangkind en de woordjes staan nog steeds op uw wachtje. En nee, we zijn heel beleerd. We hadden 2 jaar niks dwangkind. En ik kan ook zeggen, al dan 2 jaar weet nog prachtig waren. Elke keer op Koningsdag, dus dan baal nog meer. Maar het liep er nog goed te komen. Dus nee, we hadden helemaal zin in weer. Voor de attractieverhuurder werd de haan het spul ophelt binnen de heegtijdagen echt wel los. En Davy ondernemer Hoogland volontaar. Heel druk, we zijn er heel blij mee. We hadden natuurlijk 2 jaar hebben stilstaan. Dus 2020 toen, in de annulering die stroomde binnen. We hadden de agenda vol, maar de annulering stroomde binnen. Dus er bleef niks, maar dan heb ik helemaal niks staan. In 2021 heb ik in Koningsdag, we hebben spullen leveren kunnen natuurlijk. Dus we gaan er nou weer voor. Koningsdag, is dat een van jouw drukste dagen? Koningsdag is inderdaad altijd door de jaren heen is dat een van de drukste dagen. Koningsspelen is echt heel druk. We hebben Aron en Vreed een hele grote spelvoort. En de laatste squaldagen, dat is ook altijd heel druk. In Veenwouden pakken ze Koningsdag grut uit, want naast alle keer activiteiten zal ook Europa's grootste vrije valspringkassen plaats worden in het spoorpark. We hopen dat het een animo is en dat er mensen komen. En als ik het ja, dan verwacht ik weer een mensen die erom staan. Qua waar, maar dat in elk geval wel goed komen. Ik hoop het al, want het waren dat maakt en brekt. Dat de laatste keer dat we het organiseerd hebben, ja, reent het gewoon maar. En dan is voor de vrijmarkt is het natuurlijk wel voor die kleedjes, voor de band en zulke dingen. Ja, dan haast gewoon volle minder animo. Dus waar is zeker een belangrijke factor. Ja. Nou, kastje dicht. Ja. Klaar, Kees.